Oh, Star Wars, oh man, Yoda, zo klein, groen, grote oren, slechte grammatica. Problems with my grammar, I have. 900 jaar oud Jedi-meester en spreekt nog altijd geen fatsoenlijk woord Engels. Sommige migranten willen het ook gewoon niet leren. Hè? En ik ben een tijdje geleden ben ik Revenge of the Sith gaan zien in de cinema. Mensen die je gezien? Vond ervan? Slecht. Dichte fans, slecht. Bro. Dat beter kunnen. Al de rest, kan me niet boemen. Doe maar voort, het is te warm, we willen gaan drinken. Als je zo'n dikke lach krijgt voor zo'n flauwe mop, dan weet je dat je de waarheid vertelt. Hè? Nee, nee, deze show duurt nog 5 jaar. Geniet ervan, blijf zitten. Ik kom deur totdat ik een Ethiopiër ben. En dat is nog even. Want het is voor de DVD. Het is van moeten. Star Wars. Oh man, in de cinema gaan kijken. Revenge of the Sith. En ik doe dat niet meer graag in de cinema gaan, want er gaan andere mensen naartoe. Dat is, want dat maakt niet uit of er 500 man in die zaal zit of 5 man. Er zitten altijd 2 wijven achter mij die daar alles luid op moeten zeggen wat er op het scherm gebeurt. Hè. Oh, zie je, je gaat een trap op. Je gaat een trap op. Bona doet hij de deur op. Die doet de deur. Wat doet hij de deur op? Wow, er stond iemand achter de deur. Amai, dat was verscheten. Er stond iemand achter de deur. Al zie je een vinger recht in uw oog. Of zo van die mensen die met laserlichtjes naar het scherm schijnen. Castreren met een bottenlepel moeten ze die allemaal. Als ik ooit kinderen heb en die doen dat, die geef ik gewoon aan Mark Dutroux. Dat is zo weer. Laat de wagen maar gaan, het is toch al naar de kloten. En geen manieren, zo'n sluitspier heeft hem ook niet meer nodig. En om het nog erger te maken, zat er zo'n mens naast mij die heel de film lang zich ongelooflijk ostentatief druk aan het maken was in die film. Op het einde van de film stond hier echt: Star Wars is zo politiek incorrect. Er zitten dus geen homo's in, hè? Ik had zoiets van: wat, C-3PO, niet janetterig genoeg voor u dan? Een gouden robot. Die dat loopt alsof dat hem nog een stuk peet in zijn gat heeft steken van het afgelopen weekend. R2-D2, I've got sand in my circuits. Dat is die kleine vuilbak die er altijd neffest op en blijft mij aan van mijn gat. Gauw, Janet. Ja, wat moet het dan zijn? Horde stormtroopers die komen al gemarcheerd in roze uniformen. Taan, ta-taan, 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 young man. There's no need to feel down, I said, young man. 'Cause you ain't been around, I said, young man. There's a place you can go and it's called the Imperial Stormtroopers. It's fun to be Darth Vader slaves. It's fun to... Suck me, white boy. I can feel it getting hot under my helmet. The force is rising. But Luke, I'm your mother. No! Als ik heel zat ben, verander ik in Gollum van Lord of the Rings. Ga ik nog zo'n dik, vatsig, lillig wijf. Stupid, fat hobbit. Pfff, good smiggle, nice smiggle. Deze imitatie heeft totaal geen nut in mijn voorstelling. Ik doe het gewoon omdat ik het kan. Maar als je zat bent, dan heb je toch de coolste conversaties van je leven. Hè? Is toch alles herleid naar de essentie? En als je iemand op straat ziet wandelen en die is heel zat, die moet dan altijd iets roepen. Zo, oh, dat is zo mooi! Als je zelf nuchter zit, dan denk je van, wat een debiel. Maar als je evenveel gezopen hebt, snap je perfect wat hij bedoelt.
en roept hij gewoon terug. Perfecte communicatie, hè? Meer moet dat niet zijn. Of die coole dingen die je allemaal doet als je te veel gedronken hebt. Hè? Plassen bij de mannen, dat is cool. Hè? Dat is zo... Meestal met je kop tegen de muur, zo'n kwijl die in de pot bengelt. In de hoek van de living. Voelt het zo nat worden tegen je been. Zat er zo weer een achteraan. Oh, ga eens dit hier nog een fout. Geweldig is het.